Hoi en welkom bij Laura's Legendes. Ik ben Laura en ik neem je mee op deze fascinerende reis door de verhalen die het Nederlandse landschap zo rijk en mysterieus maken. Van oude spookverhalen en spookachtige legendes tot mythes en mysteries. Vandaag gaan we naar Overijssel voor een verhaal over Hutte Claus, een beruchte moordenaar en rover uit de 18e eeuw. Op een donkere, mistige avond in het landelijke Twente van de 18e eeuw dwaalde een reiziger door de dichte bossen nabij Hengevelde. De man, gehuld in een versleten mantel, was op weg naar een nabijgelegen dorp. Maar de dichtvallende schemering en de opkomende mist maakten het moeilijk om zijn pad te vinden. Het enige geluid dat de stilte doorbrak was het knisperen van dorre bladeren onder zijn voeten en het flauwe gehuil van de wind door de bomen. Plotseling, terwijl de schemering overging in duisternis, zag de reiziger in de verte een zwak licht flikkeren. Met hernieuwde hoop op een onderkomen voor de nacht versnelde hij zijn pas. Maar naarmate hij dichterbij kwam, werd de lucht dikker. Een mengeling van aardse geuren en een onheilspellend gevoel van dreiging. Het licht bleek afkomstig van een eenvoudige hut, bijna verborgen tussen de bomen. De man klopte enigszins aarzelend op de deur, zijn hart bonzend in zijn keel. De deur kreunde open en daar stond hij. De beruchte Hutte Claus. Een schim van een figuur, groot en dreigend, met doordringende ogen die leken te branden in het flakkerende kaarslicht. Zijn stem was ruw als schuurpapier. Kom binnen, reiziger, en schuil voor de nacht. De hut was sober en donker, met enkel het licht van een enkele kaars. De lucht was bedompt, gevuld met de geur van vochtig hout en aarde. De reiziger voelde een rilling over zijn rug lopen. In een hoek zag hij iets wat leek op een stoel, maar bij nader inzien was het meer een martelwerktuig, met kettingen en sloten. Het hout kraakte en piepte bij elke beweging. De angst nam toe. De reiziger voelde zijn keel dichtknijpen. Hutte Claus draaide zich om, een glinsterend object in zijn hand. De reiziger, overweldigd door een gevoel van onheil, wist dat hij snel moest handelen. Met een snelle beweging sprong hij op, duwde Hutte Claus opzij en rende de deur uit. De donkere nacht in. Achter hem hoorde hij woest geschreeuw van de crimineel. Maar hij rende door, gedreven door pure angst. En terwijl hij door de bossen rende, met de geluiden van de nacht om zich heen, wist de reiziger dat hij ontsnapt was aan een gruwelijk lot. Maar de legende van Hutte Claus zou voor altijd in zijn geheugen gegrift blijven. Een duistere herinnering aan de nacht waarin hij oog in oog stond met een van de meest gevreesde figuren van Twente. De geschiedenis achter de legende van Hutte Claus is een fascinerende en macabere vertelling die ons meeneemt naar het landelijke Twente van de 18e eeuw. In het hart van deze duistere geschiedenis staat Klaas Annink, beter bekend als Hutte Claus. Een bijnaam die hij vermoedelijk kreeg door zijn eenvoudige hut nabij Bentelo. Geboren op 19 juni 1710 in Delden kwam hij uit een eenvoudig gezin. Een bestaan dat hem dwong tot diefstal om te overleven. Deze wanhoopsdaden escaleerden echter tot ernstige misdrijven. Samen met zijn vrouw Aarne Spanjers en zijn zoon Jannes werd hij verantwoordelijk voor meerdere diefstallen en gruwelijke moorden. Allemaal in en rondom Bentelo en Hengevelde. Hun misdaden werden vanuit hun huis in Hengevelde gepleegd en creëerden een klimaat van angst in de hele regio. Een keerpunt in de geschiedenis van Hutte Claus was de verdwijning van Willem Stint, een kousenkoopman uit Hannover, na de wintermarkt in Goor in 1774. Stints vader ging op onderzoek uit en vond overtuigend bewijs dat wees naar Klaas Annink. Na zijn arrestatie werd Klaas vastgehouden in een speciaal ontworpen stoel, waar hij meerdere maanden in doorbracht voorafgaand aan zijn proces.
De rechtszaak en de daaropvolgende executie van Hutte Claes, zijn vrouw en zijn zoon werden een lokaal spektakel. Op 13 september 1775 werden zij op gruwelijke wijze ter dood gebracht. Klaas en Jannes werden levend geradbraakt, een proces waarbij alle botten worden gebroken terwijl Aarne gewurgd werd. Deze straffen werden uitgevoerd vanwege de moorden die ze samen hadden gepleegd, waaronder met een bijl inslaan op de hoofden van hun slachtoffers. De oprechte Haarlemse Courant beschreef de executie in Oldenzaal en het werd echt als iets heel spectaculairs beschouwd. Het trok dan ook een enorm groot publiek. Historische verslagen schatten dat er wel zo'n 20.000 toeschouwers aanwezig waren. Deze gebeurtenissen werden vastgelegd door richter Hendrik Jan Bos uit Oldenzaal, die een gedetailleerde en dus gruwelijke beschrijving van de executie in zijn dagboek noteerde. Deze beschrijving geeft ons een ontnuchterende blik op de rechtspraak en strafuitvoeringen van die tijd. Een bijzonder fascinerend en macaber detail in de legende van Hutte Claes betreft die stoel van Hutte Claes, die nu te zien is in Museum Paltehuis in Oldenzaal. Deze stoel is niet zomaar een meubelstuk, maar een instrument van middeleeuwse straf en marteling. Klaas Anninck zat hierin geketend voor meer dan 100 dagen in afwachting van zijn proces. Deze stoel symboliseert de harde en onverbiddelijke rechtspraak van de 18e eeuw en geeft een fysieke dimensie aan het verhaal van Hutte Claes. Het feit dat Klaas Anninck zo'n lange periode in deze stoel doorbracht, onderstreept de ernst waarmee de autoriteiten zijn misdaden behandelden. De stoel diende als een visueel en fysiek middel om de beschuldigde te isoleren en te vernederen, als een voorbode van de nog gruwelijkere straf die zou gaan volgen. Het bestaan en de tentoonstelling van deze stoel in het museum is niet alleen een herinnering aan de specifieke gebeurtenis van Hutte Claes, maar ook aan de bredere geschiedenis van strafrecht en maatschappelijke opvattingen over gerechtigheid. Het laat zien hoe fysieke strafmiddelen een rol speelden in het afschrikken en bestraffen van misdadigers in een tijdperk ver voor de moderne rechtspraak. De stoel is daarmee een tastbaar en ontnuchterend symbool van het gerechtelijke verleden. De legende van Hutte Claes, hoewel geworteld in de gruwelijke daden van de 18e-eeuwse crimineel Klaas Anninck, leeft vandaag nog voort in verschillende vormen in de moderne samenleving. Een van de meest opvallende herinneringen aan deze beruchte figuur is de Sagenroute in de Lutte. Een wandelroute van 8 kilometer die bezoekers meeneemt langs verschillende locaties die belangrijk zijn in de lokale sage, waaronder die van Hutte Claes. De sage van Hutte Claes heeft door de jaren heen de lokale cultuur en folklore van Twente diepgaand beïnvloed. Deze blijvende fascinatie voor het verhaal van een crimineel uit het verleden weerspiegelt de menselijke interesse in de duistere kant van de geschiedenis en de manier waarop dergelijke verhalen deel uitmaken van onze collectieve verbeelding. De sage dient niet alleen als een griezelig verhaal, maar ook als een venster op het verleden, waarin de harde realiteiten van het leven in de 18e eeuw worden blootgelegd. Het verhaal van Hutte Claes dient dus als een belangrijke herinnering aan het historische erfgoed van de regio en blijft een fascinerend onderdeel van de lokale identiteit. Dat was het verhaal van Hutte Claes, de legende uit Overijssel. Volgende week ontdekken we wat er in Gelderland gebeurd is. Abonneer je op dit kanaal om geen verhaal te missen en laat in de comments hieronder weten wat jouw gedachten zijn over deze legende. Tot het volgende verhaal, als je durft.